Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de productie van asfalt later begint. Dat schrijft de Extra vandaag na een gesprek met de directeur van de Refineria di Curaçao, Patrick Newton. De productie begint niet eind mei, maar pas in september. De productie zal worden uitgevoerd door het bedrijf Global Oil. Global Oil die produceert asfalt voor de markt in Curaçao, maar ook voor daarbuiten. Hij heeft besloten bepaalde aanpassingen in hun planning te maken. Het gaat er onder meer om dat in het oorspronkelijke plan was bedoeld om noodzakelijke reparaties aan de eenheden uit te voeren nadat al was begonnen. Dus eerst een jaar opstarten, dan alles nog een keer nakijken, grote revisie en dan verder gaan. Nu is besloten meteen alles nu al zo goed mogelijk klaar te zetten, zodat er niet daadwerkelijk gestopt hoeft te worden. Dat zegt Patrick Newton, die niet aangeeft dat de uitstel daadwerkelijk afstel is. En het is belangrijk voor Curaçao dat er weer meer activiteiten bij Refineria di Curaçao plaatsvinden, zegt Newton, omdat op die manier de boel weer draaiende kan worden gehouden. Politiechef functioneert niet, ook dat schrijft de Extra vandaag. Het gaat over de chef van de informatiedienst. Die is bijna een jaar geleden uit Nederland gekomen, maar er zijn veel klachten over haar functioneren. Binnen de politiekorps wordt gezegd dat ze geen benul van werkzaamheden heeft. Problemen met collega's zijn aan de orde van de dag. En de minister van Justitie heeft zonder verder details te geven aangegeven dat het contract na een jaar niet verlengd zou worden. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog onduidelijk. Maar er gaan zeker op sociale media veel verhalen over de gebrekkige samenwerking. En het enige dat de minister heeft bevestigd, dat het contract niet verlengd wordt. Sylvania, uitgebreid antwoord aan CFT. De minister van Financiën, Javier Sylvania, heeft in een uitvoerige brief antwoord gegeven aan het CFT. En dat gaat allemaal over de brief die het CFT eerder had gestuurd, waarin ze aangaven dat Curaçao met de huidige liquiditeitspositie moet aanwenden om de staatsschuldquote snel te verlagen. Ik stotter even. Het gaat om het volgende. Volgens het CFT moet Curaçao de liquiditeitspositie die het nu heeft gebruiken om de staatsschuld te verlagen. De regering van Curaçao is een andere mening toegedaan. Sylvania schrijft namelijk dat onder de huidige omstandigheden de begrotings- en liquiditeitsruimte aangewend moet worden. Volgens Sylvania is dat niet verstandig. Hij verwijst daarvoor naar het IMF. Het IMF heeft ook geadviseerd om begrotingsruimte en liquiditeiten primair aan te wenden voor het stimuleren van economische groei. En dat moet gedaan worden via publieke investeringen en niet voor aflossingen. Aldus de minister. Dus hij zit niet op dezelfde lijn als het CFT. Nou, dat kan. Er wordt uitgebreid over gesproken. De brieven zijn allemaal in te zien voor wie er meer over wil weten. Het is best wel ingewikkeld financieel jargon tussen de twee instellingen. Maar het gaat erom, hoe kan het beter gaan met Curaçao? Dan, de minister wil praten over hitte op scholen. Dat is de minister van Onderwijs, Sitré van Heijdorren. Hij wil op korte termijn met de Centrale Commissie van het parlement praten over de hitte op de scholen. Dat is niet van vandaag op morgen, dat is al langer een probleem, maar de minister wil structurele oplossingen. Als het te warm wordt op scholen, dan moet je denken aan lessen van 30 minuten in plaats van 45 minuten. Standaard water meenemen door leerlingen, meer punten waar leerlingen water kunnen halen op scholen. En als het nodig is, leerlingen eerder naar huis sturen. Hij wil erover overleggen over het parlement, want de hitte lijkt er weer meer aan te komen. Dan gaan we naar een ongeluk in het weekend. We hebben afgelopen weekend een ongeluk gehad in Domi, waarbij een chauffeur de macht over het stuur verloor en tegen een andere auto aanknalde. U ziet op de beelden dat een van de auto's helemaal op de kant kwam. De vangrail is flink beschadigd. Een van de chauffeurs is zelf met een andere auto naar het ziekenhuis gegaan. De andere moest met een ambulance worden gebracht. En op de Santa Rosaweg heeft ook een persoon de macht over het stuur verloren. Dat levert ook een botsing op. Eén persoon is ernstig gewond naar het ziekenhuis gebracht. Veel schade aan de auto's. En in Monteverde, achter de Alaska Snack, zoals die bekend staat, was er een auto die in de brand vloog. De brandweer van Steenrijk was er snel bij. Dat zorgde ervoor dat de brand niet de hele auto heeft uitgebrand, maar er is toch flinke schade. Onderzocht wordt
hoe de auto zomaar in brand kon komen. Man in huis neergestoken, dat gaat in Baimakola. Daar trof de politie een man aan, die was neergestoken met een mes in zijn buik. Hij zei dat er al langere tijd een probleem was met een andere persoon, maar die kwam dus naar het huis van de man, heeft hem gestoken en ging daarna weg. De dader is nog niet gepakt, wel het mes dat is achtergelaten en de man is natuurlijk naar het ziekenhuis gebracht. Dan gaan we naar de record onderwater domino op Grote Knip. Dat is een poging die is geslaagd. Curaçao staat in het Guinness Book of World Records met een mooi record. 138 duikers bij Grote Knip hebben 23 minuten lang gedomino'd. En dat gebeurde op 35 drijvende tafels om de zeebodem niet te beschadigen. Om een idee te geven, het vorige record, meer dan 10 jaar geleden in Engeland, ging over 60 duikers die 10 minuten in een zwembad aan het domino'en waren. Dus het record is verpulverd, kun je wel zeggen. En dat is mede te danken aan Kasia, de organisatie, de toerismeorganisatie hier op Curaçao, die dit heeft georganiseerd. Niet alleen ter promotie van Curaçao, maar ook van het dominospel en ter bescherming van de natuur. Gefeliciteerd in ieder geval. We gaan nu over naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar heeft afgelopen weekend een vervelend ongeluk plaatsgevonden. Op zaterdagavond rond 9 uur heeft een bestuurder van een personenauto een paard met diens berijder geschept. Dat gebeurde op de Caminho Tramontaña. Zowel de berijder als het paard hadden de nodige verwondingen door de klap. De berijder van het paard moest na eerste hulp ter plekke naar het ziekenhuis worden vervoerd voor verdere behandelingen. De chauffeur, een 71-jarige man, bleek onder invloed van alcohol en is dan ook aangehouden door de agenten van het korps politie Caribische Nederlanden.
Dan gaan we naar Sint Maarten, want daar heeft de Raad voor de Rechtsbescherming een rapport over uitgebracht. En die concluderen dat mensenhandel en mensensmokkel nog steeds niet voldoende worden aangepakt op Sint Maarten. De Raad publiceerde vandaag een rapport over het onderzoek naar de opvolging van eerder gedane aanbevelingen over de aanpak van mensenhandel en mensensmokkel en het prostitutiebeleid en de handhaving daarvan. Volgens de Raad is er nog steeds onvoldoende aanpak, wordt er nog steeds te veel op zijn beloop gelaten en daar moet een einde aan komen. De Raad heeft al meerdere keren, de eerste keer in 2019, aangegeven dat Sint Maarten dit onderwerp harder moet aanpakken. Ook vanuit het buitenland is er vaker op gewezen, onder meer voor de US Department of State, die al 3 achtereenvolgende jaren stelt dat Sint Maarten niet aan de minimumnormen op dit onderwerp voldoet. Dan gaan we naar staatssecretaris Alexandra van Huffelen, die we de afgelopen jaren hebben leren kennen als iemand die positief op zoek gaat naar oplossingen voor Curaçao. Die over het algemeen hier wel laat weten wat er niet goed is op het eiland. Maar de afgelopen dagen heeft ze op 2 momenten flinke kritiek op het eiland uitgeoefend. Zo zei ze vrijdag in een brief aan de Tweede Kamer dat ze zich ernstige zorgen maakt over Curaçao. Ze schrijft dat het eiland kampt met grote structurele problemen, zoals een sterk achterblijvende economische ontwikkeling, een groot aantal ongedocumenteerde inwoners, een zorgwekkende staat van het onderwijs en veel armoede en aan armoede gerelateerde problematiek. Volgens haar moet de regering daadkracht tonen, maar dat ziet ze onvoldoende bij de regering Pisas. Dat schreef ze vrijdag aan de Tweede Kamer. Zaterdag was ze op de radio over een programma dat ging over de aanpak van de vluchtelingensituatie. Zo zouden de rechten van Venezolaanse vluchtelingen niet worden gerespecteerd door Curaçaose autoriteiten. Worden mensen zonder papieren opgepakt door de kustwacht en worden ze standaard opgesloten. Volgens Van Huffelen is de situatie op Curaçao wat dat betreft totaal niet goed. Alle landen binnen ons koninkrijk moeten zich houden aan dit soort verdragen. Dat is ook waarom zowel staatssecretaris Van den Burg als ik voortdurend in gesprek zijn met de landen. Ze gaf aan dat er al 23 miljoen euro is geïnvesteerd. Er zijn stappen gezet, maar we zijn nog lang niet klaar op dit gebied. Aldus de staatssecretaris. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp, Sprintfest. Het wordt een groot festival, een sportfestival met de wereldtop van sprinters. Die zijn op Curaçao en eind van deze week op zondag kunnen ze allemaal te zien zijn in het SDK tijdens een groot sprintfest. En dan gaat het echt om grote wereldtoppers als Femke Bol en Lee-Marvin Bonifacia. En dat is iets bijzonders voor Curaçao. En we spraken met organisator Kaimen Douglas hierover. En op de achtergrond ziet u de Belgische selectie al aan het oefenen. We zijn in het SDK, er wordt getraind. Het is mooi om te zien, al de topsporters hier. Zondag 28 april vinden de Curaçao Sprintfest, een competitie plaats. Dat klinkt heel mooi. Hoe zijn jullie op het idee gekomen? Nou ja, het is eigenlijk een samenwerking tussen de Atletiek Unie in Nederland en de Curaçaose Atletiek Bond. Die hebben een paar jaar geleden een samenwerkingsovereenkomst getekend. Ook omdat veel Curaçaose sprinters in Nederland in het Nederlandse team zitten. En daaruit is dit eigenlijk geleid. Dat is, in de Bahama's hebben ze dit jaar op 4 en 5 mei de wereld estafette kampioenschappen. Daar zijn tickets te winnen voor de Olympische Spelen. Ja. En bijna alle tickets worden daar. Dus dan hebben zij besloten, hey, wacht even, jullie zitten in dezelfde Caribbean. We komen ons hier voorbereiden op deze kampioenschappen. Ja. En zo is het eigenlijk gekomen dat zij nu hier aan het trainen zijn. Maar dat de Nederlandse sporters, met een grote invloed van de Curaçaose sporters, hier zijn. Maar ook België is aanwezig, Zwitserland is aanwezig, Oekraïne is aanwezig. Ja, klopt. Dat is vaak een beetje een snowball effect. Nederland is altijd wel een beetje, zelfs toen ik ook liep, een beetje een pionier daarin. Ja. Als zij komen, dan zal het wel goed zijn. En dan sluiten landen zich van, hey, kunnen wij ook daar, is er nog plek? En
zo is België ook meegekomen, Zwitserland en Oekraïne. En dat komt ook omdat de omstandigheden hier goed zijn. We zijn nu in het SDK, daar kun je goed trainen, zeg maar. Ja, je kan hier heel goed trainen. Het gaat voornamelijk om natuurlijk het weer. Ja. We hebben natuurlijk banden met Nederland, dat helpt natuurlijk ook mee, maar de faciliteiten zijn hier perfect om te trainen. En los van het trainen is er dus op 28 april een speciale sprintfest. Dat is redelijk uniek, want er komen echt toplanden die gaan tegen elkaar lopen. Ja, klopt. Dus inderdaad, doordat de andere landen er natuurlijk kwamen, hebben zij besloten eerst gewoon intern een wedstrijdje te organiseren, zodat zij ook kunnen zien van wat de opstelling gaat zijn in de Bahama's. Maar dat werd toch steeds serieus, steeds meer atleten en nu is het dus echt een wedstrijd geworden waar we echt een officiële starter en finish en tijden en het is gewoon een officiële wedstrijd, dat is heel erg uniek. Want als je zo'n deelnemersveld hier hebt met natuurlijk onze lokale helden, maar dan ook een Femke Bol en een Belgisch 4x4 team is vorige week wereldkampioen geworden. Het zijn natuurlijk allemaal professionals. Zij doen dit als werk. Als zij normaal op een wedstrijd lopen, moet je ze betalen om ze te komen lopen. Dat hoeft hier dus niet. Dus het is super uniek, want anders zou ik een budget moeten hebben van $500.000 of zo. Om ze hier te krijgen. Ja. De Nederlandse, en daarmee een groot deel van de Curaçaose wereldtop, de Belgische, de Oekraïense, de Zwitserse wereldtop. Het is allemaal te zien in het SDK. En kaartjes zijn te halen bij Mensings Caminada, Ticketpoint van den Tweel, 24 uur uit de muur of gewoon aan de deur. Dan gaan we tot slot nog naar Colombia, want daar heeft een enorme demonstratie plaatsgevonden. Afgelopen zondag hebben vele duizenden mensen geprotesteerd tegen de geplande hervormingen van de Colombiaanse president Gustavo Petro. Volgens betogers wordt er op dit moment gewerkt aan beleid dat niet goed is voor het land. Beleid op het gebied van gezondheid, pensioen, werkgelegenheid en het gevangeniswezen. Volgens schattingen van de gemeenteregering namen ongeveer 70.000 mensen zondag deel aan een demonstratie in Bogota. Er zijn ook vaker protesten geweest tegen de president, maar deze protesten zijn erg groot. Aan de andere kant worden er marsen gehouden ter ondersteuning van de hervormingen van Petro. Maar het feit dat hij hervormingen doorvoert leidt tot heel veel discussie in ons buurland. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.